wel veel raakvlakken met elkaar. We hebben ook gesproken over het belang van de boer en de visser als de voedselproducent. Dat speelt natuurlijk wel, Aruba natuurlijk een klein eiland is het ook wel daaruit ontstaan. We hebben gesproken over de historie van Aruba. En we hebben gesproken over wat Nederland natuurlijk ook voor Aruba kan betekenen. En natuurlijk ook onze staatssecretaris Eddy van Maren, die hele warme contacten heeft met jullie politici en met de premier. De Tweede Kamer is ook bij forma el siguiente gabinete de Hulanda. Y es importante para cada uno de sanguta dirigir el partido tiene también un contacto con Aruba, un contacto con nosotros para nos por compartir pensamiento que nos quer de reino holandês. No momento aqui, de momento que o reino está pisa hobby sobre nós está de uma região hobby turbulento e hecho que nós está cultivando uma relação assim construtiva no momento aqui, também está dando um sentimento adicional que não tem cava fora de obrigação de estatuto para ter vista hobby carinhoso e vista hobby de proteção para o qual está nos isa. Isso é algo que por cultivar ora ter uma relação construtiva, caminha para invertir em relação. E Caroline van der Plas está líder e partido BBB. Que o partido com alguma eleição anterior ganha abrumadoramente para sobra com mescos na Aruba, com a comunidade está sendo que tem vez coisa não passa quando passa em contexto mais amplo, pero não traduz isso mesmo de resultado para o cidadão. Kijk, de boeren die zorgen voor ons voedsel. Hè. We eten 3 keer per dag, althans als mensen dat kunnen betalen. Maar voedsel heb je wel nodig om te kunnen overleven. Onze boeren, die maken ons voedsel. Maar die zorgen ook voor het landschap hier. Hè? Die zorgen ook voor de natuur. Die zorgen ook voor... Er zijn heel veel boeren die hebben een zorgboerderij. Hè? Mensen met een beperking daar kunnen werken. Of een boerencamping hebben. Of een agrarische kinderopvang. Dus boeren hebben zo'n grote rol in het maatschappelijke leven. Dus niet alleen het voedsel maken, maar ook alle andere sociaal-maatschappelijke dingen. En dat willen we graag behouden.